Welkom Roy. Hoi. Leuk dat je er bent. Neem plaats. Ik ben Roy Pakbier, directeur-eigenaar van de Pepper Company. En de Pepper Company is een evenementenbureau dat zich met name gespecialiseerd heeft in wielrenevenementen, maar ook steeds meer bij andere evenementen gevraagd wordt. Het bekendste evenement waar wij bij betrokken zijn en waar de hele organisatie van A tot Z bij ons ligt, is het Amstel Gold Race Weekend. Wij organiseren alles wat met de Amstel Gold Race en de tourversie Amstel Gold Race te maken heeft. Dus van de wielrenners op zondag en de VIP's op zondag tot op zaterdag de tourversie. Maar ook diverse andere evenementen, wielerevenementen, de Volta Limburg Classic, Bart Brentjes Challenge en ook hardloopevenementen. Denk bijvoorbeeld aan Maastricht's Mooiste. Ja, dan denk ik toch meestal aan het einde van een evenement. Een evenement is meestal de apotheose van een aantal maanden, soms zelfs jaren voorbereiding. En dan is het mooi dat je ziet dat op zo'n dag, de dag van een evenement, alles bij elkaar komt. En als je dan na afloop met je team, met je vrijwilligers bij elkaar staat en je weet dat het gewoon goed is geweest, ja, dat geeft wel kippenvel. Ja. Nou, dat ik er nu bij betrokken ben, natuurlijk, dat zorgt toch voor een bepaalde extra kijk op zo'n wielersport en ook extra liefde misschien wel voor de wielersport. Je ziet wat er niet alleen van buitenaf gebeurt, maar ook wat er van binnenuit gebeurt bij zo'n wielerevenement. Dus ja, de liefde is wel toegenomen. Ook met de mindere momenten van de dopingaffaires en noem maar op. Ja, zeker een aantal jaren geleden, toen was het extreem. En nu, gelukkig, naar mijn mening, krabbelen we een beetje uit die wielercrisis. Dus we gaan de goede richting op, dat is wel mooi. Nou, het maakt het in het begin wel even moeilijk. Inderdaad, er komt een jonge knul binnenlopen. En waarbij misschien een ouder iemand al sneller wordt geaccepteerd als een koersdirecteur of een directeur van een bedrijf. Of wordt een jongen van 8, 29, die moet zich eerst even voorstellen en zich bewijzen. Dat merk je wel, ja. Maar na een aantal meetings, bijeenkomsten of als je laat zien wat je doet, ja, dan maakt leeftijd niks meer uit. Nee. Het gaat eigenlijk om die prestatie die je laat zien. Ja. En dan speelt leeftijd. Nee, zeker niet. Ja, natuurlijk, dat speelt overal. Je hebt altijd het vooroordeel, oh, daar komt een jonge knul binnen en die gaat mij iets vertellen. Maar ik ben nu een aantal jaren bezig en ik merk eigenlijk helemaal niet meer. En specifiek in zo'n peloton met zo'n wielrenners, leeft dat dan met jong, of dat je niet veel ouder bent dan de wielrenners zelf of jonger? Misschien is dat wel een geluk inderdaad. Die wielrenners zijn bijna allemaal mijn leeftijd, een beetje gemiddeld genomen. Dat maakt het ook wel makkelijk. We hebben dezelfde interesses. Dus daar speelt leeftijd verder geen rol. Misschien zelfs een stukje positiviteit, omdat je elkaar snapt, omdat je op één leeftijd leeft. Ja, vooral ook in de wielerwereld. De wielerwereld is ook wel een grijze wereld. Er zijn toch wel veel mensen op leeftijd die heel veel betekend hebben en nog steeds betekenen voor de wielersport. En dan komt er toch zo'n groentje, zo'n jonge knul die inmiddels ook al meer dan 10 jaar ervaring heeft, maar die qua leeftijd nog jong is. En dat respecteren wielrenners, maar ook leveranciers, die respecteren dat wel. Die zien dat wel als van, oh, dat is wel een jonge gast, die durft dat wel. Ten eerste natuurlijk een goede vriendin achter je hebben staan die je steunt, dat zeker. Zonder is het vrij onmogelijk als je dan niet achter je hebt staan. De relatie moet gewoon goed zijn. Je moet de kans hebben om inderdaad, je hebt geen 9 tot 5 baan, dus soms ben je pas om 8 uur 's avonds terug en soms moet je op zaterdagochtend nog ergens naartoe. Of word je gebeld op zondagmiddag, dat moet wel toegestaan worden. Maar af en toe moet je ook om die balans te vinden je telefoon uitzetten of gewoon die telefoon eens even wegleggen. Of gewoon zeggen, dat feestje vanavond of dat netwerkevenement morgenavond, daar gaan we maar een keer niet naartoe. Anders hou je het ook niet vol. Van onze bijna 20 evenementen vinden er 16, 17 sowieso in Zuid-Limburg plaats. Dat zijn dan de fietsevenementen. Die maken gebruik van de heuvels die hier liggen en die zijn in de Randstad natuurlijk niet. Maar ik merk wel dat we met onze ervaring en expertise ook steeds vaker gevraagd worden in andere provincies. Om daar eigenlijk hetzelfde kunstje uit te halen. Ook een toertocht te organiseren of een wielerwedstrijd of een bedrijfstocht.
Zeker, ten eerste zeker de huidige evenementen nog mooier, groter, breder maken. Ja, dat doen we bijvoorbeeld door bij de Amstel Gold Race een dameseditie toe te voegen. Dus we proberen voortdurend bij de evenementen te vernieuwen. Als je puur naar het bedrijf kijkt, ook daar meer evenementen, wat meer loskomen van het wielrennen. Neemt niet weg, wielrennen blijft onze core business. Maar ik ben van mening dat 70-80% van een evenement organiseren is hetzelfde. En of ze nu hardlopen of zoals we in het verleden op de luchthaven Bake for Speed georganiseerd hebben. 70-80% is hetzelfde. Overal heb je een tent nodig, vergunning, veiligheid. Dus als je over 5 jaar kijkt, ja, dan mag mijn bedrijf gegroeid zijn. En dan zou ik graag een aantal mooie, grote internationale evenementen georganiseerd hebben. En dat mag ook los van sport zijn? Dat mag zeker los van sport zijn, ja. Ja. Ja, ten eerste, je moet natuurlijk een goed idee hebben. Met anderen is, je moet durven. Natuurlijk, ik heb ook nachten wakker gelegen en ik dacht van, ja, nu ga ik mijn eigen bedrijf beginnen, gaat dit wel allemaal lukken? Dus je moet echt durven. En wat ook wel belangrijk is, zorg voor goede adviseurs om je heen. Okay. Je bent jong, je hebt een heel goed idee, maar je weet lang niet alles en samen ben je toch sterker. En dat merk ik. Ik heb de afgelopen jaren een aantal adviseurs om me heen gehad die zich al bewezen hadden in de ondernemerswereld. Ja, dat is toch wel fijn als je als een soort klankbord kunt gebruiken. Dat je toch een beetje een netwerk om je heen hebt waar je op terug kunt vallen ook. En dat wil niet zeggen dat je elke week contact moet hebben, maar af en toe een belletje van ja, we zitten nu hier en we kunnen dit gaan doen, wat vind je ervan, dan kan ik even langskomen. Ja, dan word je wel af en toe eens afgeremd van ja, dat kun je beter niet doen. Of juist aangemoedigd van ja zeker, die kans moet je pakken. Okay. Klankbord. Klankbord, ja.